Goedemorgen allemaal, een hele fijne goedemorgen allemaal. Ik loop een beetje met een innerlijk conflictje. Ja, oh, arme Vincent. Vincent heeft tissues. Joh, heb je issues? Maakt niet uit. Reiniertje belde van, er zijn weer kaartjes voor de Thunderdome. En toen had ik zoiets van, en nu? Want we weten allemaal wat Thunderdome vorig jaar heeft gedaan natuurlijk, toen het zogenaamd weer door zou gaan. Toen kon je wel naar binnen, maar dan moest je wel een code laten zien dat je een prikje had gehaald. En ja, volgens mij is dat niet helemaal het Thunderdome gevoel zoals ik Thunderdome ken. Van gabbers onder elkaar en waar Thunderdome voor stond en waar het ooit is op geboren. En gegroeid, scheid aan het systeem en fuck de rest, hier kan en mag alles, vrijheid, blijheid. Volgens mij klopt dat niet helemaal. Of heb ik het nu verkeerd? Zie ik het nu verkeerd? Natuurlijk had Thunderdome langs de ziel verkocht aan de commercie. Maar goed, ja, geld verdienen, daar kan ik nog wel inkomen als je heel veel geld wil verdienen. Maar dit is toch wel een brug te ver of zo. Zo zijn we niet getrouwd, meneertje, mevrouwtje Thunderdome. Dus... Ja, ik belde Sander van, joh, met mijn tissue. Ik heb tissues. Sander zegt, ja, maar het is toch gewoon lekker om gewoon in de hal te gaan staan met een hoop herrie in je hoofd. Ik zeg, het is ook wel lekker, maar ja, ik heb wel principes of zo, weet je wel. En als we hier met z'n allen mee gaan doen, ja, dan zijn we de lul met z'n allen. En hoezo, gabbergevoel, je bent mijn gabber, toch? Oh, je bent niet mijn gabber als je geen prikje hebt gehaald of zo. Ik snap het even niet. Ik begrijp het even niet. Dus dat is een beetje mijn tissue. En een dag later, of 2 dagen later, belde Renier vrolijk. Ja, ik heb een kaartje voor je gehaald. Dus ik dacht dat hij me niet helemaal had begrepen. Dus ik heb hem netjes betaald, dat kaartje. Maar ik heb dus nu een kaartje voor Thunderdome, die waarschijnlijk natuurlijk toch niet doorgaat. Want we weten allemaal wat er over een maand gaat gebeuren. En alle grote bedrijven die gaan er gewoon aan meedoen. Want dat is de hele grap. Maar stel dat hij wel doorgaat, dan heb ik toch wel een issue. Want ik vind het wel heel erg lekker in een grote hal gaan staan met allemaal herrie om mijn hoofd. Maar ik kan er natuurlijk niet gaan staan mezelf vertonen met mijn goede gedrag en al mijn principes. Kijk, Vincent is daar, ze hebben staan feesten met zijn principes. Dat kan natuurlijk niet. Dus ik weet het niet, het wringt een beetje. Dus waarschijnlijk ga ik een kaartje verloten of zo. Nou jongens, ik hoop dat jullie me hier kunnen helpen, want het is een heftige issue. Een tissue.